Wat is jouw naam? Mijn naam is Cornel Klute. Cardo. Wat is je van? Kamp was baie lekker. Ik heb nieuwe mensen ontmoet. Ik heb nieuwe dingen geleerd. So ja. Oké. Ik heb weer geleerd over de Bijbel, over wat er boeken waren en over wat er type boeken waren. So dat is een van de beste delen van die kamp voor mij. So ja. Oké. Goed, ik geniet mij en de kamp is lekker. En de vrienden van mij heb ik heb het vinnig van mijn vrienden gemaakt. Goeiedag, ik is Edward Engelbrecht en ik was betrokken bij die Maartmaanse kamp. Die kamp heeft werkelijk mijn leven veranderd. Voor die kamp was ik geestelijk moeg en onzeker over mijn pad met God. Maar daar heb ik vrede, hoop en een nieuwe verhouding met God gevonden. Die lofprijsing, die eerlijke geselsies en die tye van stilte tyd het mij geleerd hoe naby God werkelijk is. Ik heb weer begin glo in myself, in my toekoms en in God se plan vir my lewe. Ek het ook nuwe mense daar ontmoet en het baie vrye tyd gekry om die meerderheid te leer ken en wat ek tans nog in kontak is. My ervaring was baie lekker en onvergeetbaar, veral die sessies en speletjies wat ons gespeel het. Die 4 dae was vol vreugde en kan nie verbeter geraak nie. Ek is nou sterker in my geloof, vol nuwe vreugde en seker dat ek nie alleen stap nie, maar saam met Christus. Dankie. Goeiedag allemaal, mijn naam is Chimdo Chamariarbe. Ik wil vandaag met jullie delen hoe mijn ervaring bij de Sepsel-kruis kamp 2025 mijn leven veranderd heeft. Voor ik die kamp bijgewoond heb, het het gevoel alsof ik geestelijk ver van God was. Ik heb een beetje gesukkel met mijn geloof en ik heb baie vragen gehad over wie ik is, wat mijn doel is en of God werkelijk een plan met mijn leven heeft. Toen ons bij die kamp aangekomen het, heb ik niet geweet wat om te verwachten nie, maar ik heb iets anders gevoeld, iets goeds. Die mensen daar was vriendelijk en vol liefde. Eén ding wat ik kan zeggen is dat die kamp mijn geloof versterkt heeft. Ik heb ook nieuwe vrienden gemaakt wat mij aangemoedigd heeft om nader aan God te blijven. En ik is baie dankbaar dat ik zo'n gelegenheid kan gekregen om weer die Sepsel-kruis kamp bij te wonen. Dank.